Dit is wat Richard sjucht in zijn bril. Maar om zijn beeld draait is maar een 360 graden camera, zit hij er middenin en kan hij om hem heen zien. En daar wordt hij restig van. Het geeft een heel rustig gevoel, een sereen gevoel. Dus dat je dus daar echt ook aanwezig bent. Richard had PDD NOS en daardoor is het vaak nogal druk in de holle. Zijn psycholoog leunt in het effect van de virtual reality films. Ik denk dat het voor onze cliënten zinvol zou kunnen zijn, ook heilzaam misschien zelfs, om, als ze niet zelf het geld hebben om met dolfijnen te zwemmen, om via de bril toch in contact te komen met hun. Ex-ziekenhuis UMCG in Grains is blied met het project. De komende maanden wordt verder onderzocht of en hoe de filmpjes werken. Wij gaan verschillende 360 graden video films met elkaar vergelijken en de dolfijnfilm is daar één van. Dus we gaan ook zien of die dolfijnbeelden extra effect hebben bovenop andere 360 graden videobeelden. En dan gaan we beelden aanbieden van een natuurlijke omgeving met veel groen, met een weiland, met wat bos. Om te kijken of dat dolfijn effect zelf er ook is.